De ether, die is echt overal. En hoe hoger je kan die ether, kun je op meerdere manieren meten. Zo zijn er ook wattages te meten. En hoe hoger in de lucht komt, hoe meer wattages er gemeten wordt. Zo zijn er ook theorieën dat de hoogspanningskabels die wij overal zien, dat die niet het stroom transporteren. Niet alleen het stroom transporteren, maar ook tegelijkertijd het stroom opvangen. En hoe hoger je komt, hoe meer wattages je uitkomt, zeg maar. Maar zo werkt het ook wel met de energie. Hè. Hoe hoger je komt, de frequenties die worden alleen maar sterker daarboven. Nu met al die regen, water dat onthoudt, het regen dat komt van hoog, het neemt dus ook die hoge frequenties mee. Echt, ik heb net buiten een niet, ik dacht, hé, het regent, laat me een rondje buiten gaan lopen of zo. Ik moest gewoon de deur uit. En ik was, ja. Misschien kon ik schuilen, weet ik het, maar ik ben gewoon lekker blijven lopen. Maar ik kom wel echt. Sowieso, als ik aan het lopen ben, ben ik altijd wel aan het denken. En het is echt. Het spoelt gewoon al het negatieve, dat spoelt het gewoon allemaal weg. Komt de gedachte iets, je denkt erover na, je weet dat het mag weg. Je snapt het, je voelt het, het is gewoon klaar of zo. Spoelt gewoon weg met de regen, gewoon naar de aarde toe. Wat ik toch wel gisteren weer. Die Matrix, die brengt me dan toch weer naar video's toe of zo die ik moet zien. Ik zoek er eentje op en daarna krijg ik meteen andere dingen ook weer te zien. Ik weet je wat, ik ga er even weer mee. En dan doen we het wel weer gewoon hoe Ian het zou doen. Maar ik merk wel met die regen en alles dat het toch wel lekker even allemaal weg is. Terwijl ook al met die dingen bezig en tot realisatie dingen komen, dat haalt tegelijkertijd ook alweer de twijfel weg. Dus de twijfel weg, dat misschien wel net zo zwaar. Maar echt, er zit gewoon water dat onthoudt dingen en als regen vanaf hoog komt. Dat komt op jou, dan zit daar in het water, daar zit de hoge frequentie. Als jouw frequentie ook hoog is, dan resoneer je ermee. En dan dat negatieve wat in je zit, dat kan mooi in het water weer, gewoon weg. Deze tijd is natuurlijk niet alleen belangrijk om te gronden, maar ook gewoon af en toe de negatieve dingen. Waar je toch af en toe mee bezig moet zijn. Hè? Het draait toch om een balans. En de groei in jezelf, daar heb je ook gewoon ja, het verleden, de dingen die niet leuk zijn voor nodig. Om toch verder te komen. En zo zijn er een heleboel blokkades die je in je hebt. En die door anderen ook duiveltjes, die demonen bij je erin stoppen. Maar tegelijkertijd, zijn gewoon meerdere routes, zijn er naar Rome. En als de eindbestemming, ja, die ligt er toch al voor wat ik denk, geloof. Dus moet ik gewoon mezelf blijven en dat wat ik zie, wat ik observeer, wat en God kijkt af en toe mee.
Dus dat ik af en toe met donder en met bliksem kom, dat voel je alleen maar. Als er toch iets in je zit wat niet klopt, of als jij zelf twijfels hebt. Als jij goed bent, dan voel je er als het goed is en er niks voor. Want dan, en als je bij je ziel bent, dan hoor je gewoon mijn ziel praten. Dan hoef ik niet die onzin van ego dingen te horen. Want dan snappen mensen niks. Eerst praat je met jezelf, daarna word je jezelf. Zodra jij van de emoties loskomt, bij het denken kan blijven, niet alleen maar nadenken of wat je spreekt of welke actie je doet, maar ook gewoon met je gevoel. Als je denken en je voelen één is. En je kan bij dat denken blijven, de balans vinden. Niet met de dierlijke emoties bezig zijn, maar gewoon de gevoelens die jij begrijpt, daar kan blijven. Als je dan bij je hogere zelf komt, dan ben je voorbij dat ego en dan ben je gewoon. En dan is het de volgende groei. Hoeveel karma heb je? En als je de karma, als dat opgelost is, dan ga je naar een volgende stap. Ja, daar zijn mensen nog lang mee. Nou, voel wat je denkt. Denk wat je voelt. En gebruik je zintuigen. En, zoiets als regen, als dat op jouw zintuigen komt.